scouting, verkennerij. Leuk voor kinderen om daarbij te zijn en eens wat andere dingen te doen dan alleen maar op een all-inclusive hotel vakantie te vieren. We zijn te gast bij de scoutinggroep Don Bosco van de Jellebaan Heerlen op hun kamp, hun gecombineerde kamp bij Oudsbergen in België. Het zijn 2 kampen eigenlijk, van de gidsen en de verkenners en van de kabouters en de welpen. We laten ons hier eens informeren hoe dat allemaal in elkaar steekt. Job Rompe is groepsverantwoordelijk. Dat wil zeggen, daar is hij zo'n beetje de baas van het kamp. En Job, we begrepen ook dat eigenlijk min of meer toevallig of door omstandigheden, dat ze eigenlijk 2 kampen bij has. Ja, dat klopt. Ja. Vertel. Door omstandigheden worden voor nu genoodzaakt om het samen te draaien. En dat had voor tientallen jaren we dat net gedaan. En nu wordt het... het wordt een experiment om te kijken van wie voor dat vingen alle samen op één kamp te zien. Want het is wel een hele strenge grensovergang. Dat ze niet continu naar elkaar toe gaan. Dat is een duidelijke afspraken gemaakt. En ze zijn al een aantal dagen bezig. Dus het bevalt goed. Ja, daar zitten de kabouters en de welpen. Hij zitten de gidsen en de verkenners. Dus dat is een oudere groep. Ja, dat is een oudere groep, 11 tot 15 jaar. Oké. Hey, en wat doe je er al zo'n beetje zo die ganse week? Voorzien de zondag zijn we opgestart met het opzetten van de slaaptenten. De kinderen bij ons moeten alles eigenlijk zelf doen. De maandag hadden we de keukententen. Dus onze jongens en meisjes die koken zelf hun eten. Die mogen het zelf kiezen wat ze allen koken. Gisteren hadden we de grote tocht gelopen. Dus dan gaan ze een 20-tal kilometers gaan ze dan lopen. Op een routebeschrijving van allerlei speciale scoutingtechnieken doorheen. Nou, het wordt afkloppen wordt goed gegaan dit jaar. Dus daar zijn we heel blij om. En nu zitten zwemmen. Okay. Lekker even zuiver werden, want ze worden een beetje bruin. En zijn de troepen gedwee of moesten strenge discipline handhaven? Ja, dat verschilt per soms moesten even doen, maar nee, het gaat heel erg goed en ze hadden allerlei respect voor elkaar, ze gaan allerlei goed met elkaar om. Af en toe is een opstandje niet erg, hè. Dat kan er goed met omgaan. Oké. Hey, en die kinderen in de groep van dicht, die koken zelf, hè? En weet je ook al wat het menu verschaft u? Ik hou gehuurd pasta met pesto en gehaktballen. Ik hou gehuurd volgens mij get van vlees met aardappelen, gewoon een reguliere maaltijd. Ja, dus ik kies wel goed verantwoordelijk kiezen ze uit. Het is niet immer frieten met snacks en dergelijke, dat gebeurt niet. Ja. Nou, dat klinkt goed. Met een beetje geluk werden we ook nog goed genuttigd. Job, ik zou zeggen, laat ik door ons niet sturen en verkieken gewoon gedronken. Verving het geluk. Hey. Dankjewel. Marion en Alice, dat is de keukenstaf van de gidsen en de kabouters. Nee, niet de gidsen en de kabouters. Fout. De dwergen en de welpen en de kabouters. De welpen en de kabouters. Hoe zit dat? Wat eet er voor u? We eten vandaag vegetarische raps, maar voor de ruimer komkommer en tomaten bij, zodat er altijd de kezenveld en vitamintjes. Ja. En voor hoeveel man zit er nu aan het koken? Voor 20. 20, oké. Nou, dat is een goed gezin in, dus dat zal toch wel goed afgaan. En vegetarisch, Jurgen, is dat de hoofdmoot vegetarisch? Of? Dat is een goedkope optie, hoor. Moeten we het budget letten. Okay. Dus zo kan ze toch zeggen. Het is net dat er een hoop vegetariërs zijn in deze groep, eigenlijk in de mar.
Oké. Maar het is gewoon goedkoper. Ja, zeker. De was me juist vertellen, Alice, die doet dat nu 2 dagen en morgen vroeg werd er afgelost door een andere club. Dus zo hadden dat de hele week zo'n beetje vol geroosterd. Ja, we zijn op zaterdag begonnen met opbouwen. Daar is gekookt en daarna zijn Rianne en Gemma geweest. Dat zijn ook jullie die al heel lang met Don Bosco verbonden zijn. En die hebben gekookt. We hebben hun afgelost. Morgen kunt Koen en Judith. En vrijdag komen Gemma en dingen nog eens terug. Dus in totaal eigenlijk 6 mensen die koken. Ja. En dan is het eigenlijk alweer gedaan. En de kinderen mogen ook nog in de dag zelf gaan broddelen. Ja, morgen komen ze zelf aan de slag te gaan met primitief koken. En dan werden allerlei dingen gemaakt. Een soepje vooraf en dan hoofdgerecht. Ik weet niet wat het dit jaar bedacht is, maar soms is dat een pizza maken. Als we vuur mogen maken, dan maken we een tafelvuur. Waar ze dan dingen op kunnen maken. Ja. En uiteindelijk nog iets van een toetje. Ja. En als ze misschien ook nog een beetje backup in de diepvries liggen voor wanneer het mislukt? Nee, dat hoeven we niet. Nee, dat hoeven we eigenlijk niet. Nou, en eigenlijk omdat ze het zelf gemaakt hebben, dan vinden ze het toch overheerlijk. Dat is best wel komisch. Ja. En ik moet zeggen, eerlijk gezegd zijn die echt allemaal goede eters. Want wat we tot nu toe gemaakt hebben, dat... ja. Gisteren heb ik hutspot en broccoli stampot gemaakt. Nou, de broccoli stampot, dat houden ze nog nooit gehad. Daar houden we ietsje van... Dat is groen, dat lust ik niet. En dan zetten staffen. Weet je wat verdoond? Allemaal 1 lepel. En dan proeven ze. En dan komen ze met z'n allen terug. En dan scheppen ze het. Oh, ik vind dat wel lekker. Oké. Nou, dames, we willen net weer van het werk afhouden. Veel succes daarmee. En smakelijk eten alvast. Ja, dank je. We gaan eens even kijken wat voor puinzooi dat ze ervan gemaakt hebben, de heren. Ik heb geen hoge verwachtingen. Valt er wat mee, hè? Verkallen nog even weer met Job. Job, de is ook leerkracht. Ja. Dus de wets, wat kinderen beweegt, wat kinderen bezighoudt. Wat maakt het voor kinderen aantrekkelijk om bij een scoutinggroep te gaan? Het verschil met andere hobby's is dat ze toch wel echt helemaal vrij kunnen zien. Allemaal geaccepteerd werden zoals ze zien. Net in een keurslijf werden gestopt van ben je goed in voetballen of ben je slecht in voetballen. Oh ja, je bent een mindere, dan ga je een minder team in. We zijn allemaal samen. Er had genoeg kinderen een rugzakje met maar ze kennen gewoon helemaal zichzelf zien, zichzelf ontplooien. Tot nu talenten komen wat ze zichzelf niet hebben ontdekt. Dus dat vind ik het mooie aan scouting. En heel veel ouders zeggen ook van ja, ik ga gewoon getwijfeld, moet ik hem opzetten. Maar ik ben toch wel heel vroeg dat ik niet Kinkei op had gezet. Ja. Ja. En qua ledenaantal is Don Bosco te vrijen of kan het meer of is het te veel? Het kan altijd meer. We kunnen altijd meer kinderen hebben. Meer zielen, meer vrucht. Ja. Okay. Succes ermee, jongens. Leuk. Guido Januszewski, al dik 40 jaar lid van Scouting Don Bosco en ook gekend lid van de Bosco Bulkes, dat is de carnavalsgroep van Don Bosco. Guido, jij bemoeit je bijvoorbeeld ook met het gebouw, hè? Want zo'n scouting heeft natuurlijk een gebouw in beheer nodig. Ja, dat klopt. Ja, het is natuurlijk hartstikke mooi dat we hier in de zomerweken kunnen zitten. Maar de activiteiten door het jaar vinden plaats in ons Doboheem. Dat is ons gebouw op de Hellerbaan, in de buurt van de Sint-Jozefkerk. En ja, het gebouw is in eigen beheer, dus dat vraagt een brede inzet van heel veel mensen, heel veel vrijwilligers, om dat ook in goede staat zo te houden. Ja. En lukt jullie dat goed? We moeten wel goed moeite doen, want ja, ieders tijd is natuurlijk beperkt. Hè. Dat kennen we allemaal wel. Alle verenigingen die toppen daar wel mee. Maar over het algemeen is het nog te doen, ja. Oké, goedwillende club achter jullie van meer dan 100 man, hè? Ja, in zijn totaliteit, hè, dus met jeugdleden, bestuursleden, kaderleden. Ja, dan komen we over de 100, ja.
Ik geef het je te doen. Doe je best. Gaan we doen. Ik hou je niet op. Dankjewel Fred. Fleur en Tijn, broer en zus ook nog. Dan moet jij bij de verkenners zijn en jij bij de gidsen? Ja, dat klopt. En jullie hebben nog vlug even dat halsbandje gescoord, want jullie hadden het eigenlijk niet om. Dat zijn eigenlijk al strafpunten, hè? Ja, maar ik had het gewoon heel warm, dus ja, ik deed hem even uit. Oké. En jij was hem ook vergeten? Ja, ik was me nog aan het omkleden. Oké, je was je mooi aan het maken voor de camera. Hoe vinden jullie het kamp hier zo? Ja, ik vind het hartstikke leuk en gezellig. Ik vind het ook leuk, gezellig, lekker met vrienden, gewoon lekker in een tent overnachten. Ja. En jullie moeten ook al zelf koken, hè? Jullie gaan dadelijk ook aan de slag of is dat om de beurt? Nee, we gaan zelf aan de slag met ons tentgroepje. Met de hele groep? Met de hele groep is dat? Nee, je hebt met je tent ga je zelf koken. Voor iedere tent voor zich? Oké, dus je hoeft niet voor 25 man te koken? Nee, dat hoeft niet. Nee. En wat schaft de pot? Wij eten vanavond taco's met z'n 5. Oh, dat is ook gemakkelijk te maken. En jullie? Wij eten pasta pesto. Pasta pesto ook niet echt heel erg lastig, hè?